Grammy Award winnaar Fernando Otero komt met zijn landgenoot meesterbandionist Victor Belena naar de Schouwburg. De muziekvoorstelling Buenos Aires Now draait rond de muziek van hun beider thuisstad Buenos Aires en ademt de sfeer uit van tango, kamermuziek, improvisatie en hedendaagse klassieke muziek. Vanuit zijn standplaats New York werkt Fernando Otero onder andere samen met het Kronos Quartet en grootheden als Quincy Jones, Eddie Gomez en Paquito da Rivera. 25 oktober om 8 uur zijn Fernando en Victor te bewonderen in de Schouwburg. Een grote passie voor U2. Daarmee brengt Like U2 een tribute aan hun 4 helden uit Dublin. Like U2 wordt gevormd door Leon Claessens, Gerren Emiel Joosten en Hans Reinders. De band heeft al op diverse podia gestaan, is karakteristiek, enthousiast en behoort tot de beste U2 tribute coverbands van Europa. Kippenvel hoort erbij. Zaterdag 20 oktober vanaf 8 uur de unieke show Like U2 in zaal 7 van Hotel Asteria. Schuddebuik is wat je doet bij Bert Visser. Vissertje doet al jaren zijn best om orde te scheppen in de door hem zelf gecreëerde chaos. Telkens vol vuur proberen om te redden wat er eigenlijk niet meer te redden viel, maar hij zal het wel nooit leren. Visser voegt opnieuw een energieke, zeer grappige show toe aan zijn oeuvre, waarmee hij bewijst nog lang niet moe te zijn, volgens het NRC. 18 en 19 oktober om 7:15 is Bert Visser met zijn show Hij wordt vanzelf moe te bewonderen in Schouwburg Venray. En wij ontloken in de vroege nevels. De Venrayse actrice en zangeres Annemieke Ruiten brengt op zondag 14 oktober haar eerste solo-zangprogramma naar haar geboortestad. Mijn programma Oevers is een solo-liedjesprogramma wat ik helemaal zelf heb gemaakt, bedacht. Niet zelf geschreven, ik zing covers. Er is 1 nummer speciaal voor mij geschreven door Boudewijn de Groot, wat ik heel bijzonder vind en heel speciaal ook. En je moet niet denken dat het nou een heel serieus programma is. Het heeft van alles wat. Het heeft serieuze nummers, gevoelige nummers, maar ook 2 heel grappige nummers. Dus er valt ook nog wat te lachen en dat is men meestal wel van mij gewend. Dus iedereen komt aan zijn trekken. Uiteindelijk kreeg ik de kans van Paul dat ik in Venray voor 200 man. Dus dat is ineens groot. Dus ik ben een bassist gaan zoeken om het iets meer breder te maken in de muziek. Want met alleen de gitaar is vrij klein en intiem. En de bassist maakt het wat breder, letterlijk en figuurlijk. En daardoor is het nu echt ook een theaterprogramma geworden. Ik zeg debardeur. Oh, bij ons heet dat Spencer. Ik kijk door het raam en ik doe het venster. Debardeur, Spencer, raam of venster. Dat is toch een groot verschil. Zingen op de plek waar je geboren en getogen bent is altijd iets speciaals. Meer dan ooit uit het hart met een gouden randje. Annemieke doet het veel plezier om op te treden in Venray. Als er iemand uit Venray komt, dan moet er komen kijken, vind ik. Dus ik zou zeggen, allemaal komen. Allemaal. Zijn vorige programma Raaklijn werd jubelend ontvangen door pers en publiek. Buitengewoon geestig, zei de Volkskrant. Hij was de winnaar van Nederlands Hoop 2017. De prijs voor de cabaretier met het grootste toekomstperspectief. Alles is volstrekt nozel, navolgbaar en benullig. Zaterdag 13 oktober om 8 uur staat de cabaretier met zijn try-out voorstelling in Schouwburg Venray. Tijdens het evenement Diamond Days wordt het 60-jarig bestaan van het tractormerk Massey Ferguson gevierd. Er zullen machines worden opgesteld en gedemonstreerd. Het evenement is voor iedereen toegankelijk. 1, 2, 3! De Ierlandse favoriete zonen zijn 17 oktober om 7:15 te zien in Schouwburg Venray. De uiterst getalenteerde en virtuoze cast, zowel op muzikaal als vocaal gebied, brengt op authentieke wijze het verhaal en de muziek van de Dubliners.
De show staat garant voor een heerlijke avond meezingen met grote hits als The Wild Rover, Dirty Old Town, Whiskey in the Jar en Seven Drunk Nights. De show is naast een eerbetoon aan de Dubliners ook een mooi saluut aan de rijke Ierse muzikale traditie en historie.